Examenpraat. Straf gehad voor school. Nee, ik heb hier op school en dan nooit straf gekregen. Jij? Ik moest wel eens nablijven omdat ik te vaak ja maar zei. Maar... Nou, in klas 3 met Bevo gingen we met klei door het lokaal gooien. En jij? Nou, een paar keer, maar niet vaak. Nee, dat is wel een heel grappig verhaal eigenlijk. Niet opletten, huiswerk niet maken. Het was verboden om een rekenmachine bij me te hebben. Ik ben niet echt het lievelingetje van de leraren, dus ik ben er regelmatig uitgestuurd. Alleen, hij zat wel in mijn tas. Ja, ik heb wel straf gehad. Toen ben ik een paar keer niet in de les opgekomen dagen. Dat konden ze niet echt waarderen, dus toen moest ik inkomen een paar keer. Nee, ik heb hier op school en dan nooit straf gekregen. Ik heb Erik nog nooit straf gekregen. Ik ben het perfecte band. Dus ik dacht, nou, misschien kan ik een hoger cijfer halen als ik die rekenmachine uithaal en hem gebruik. Nou, het resultaat was een 1, dus het cijfer was niet echt hoger geworden. Dat was dus mijn straf die ik ooit gehad heb. Een 1 voor mijn wiskunde. Examenpraat.